Wat doet u nu om in de stemming te komen, de echte kerststemming te komen? Nou, ik denk zo, kijk, met oliebollen, met wat lekker gerechten, dat zegt al wat. En de kerstboom natuurlijk. Hoe gaat het met de zaken deze dagen? Ja, goed. Volgende week wordt het nog drukker voor de kerst en dan de laatste week voor oud en nieuw, dan barst het los. Dat is maand december, hè? Dat is een mooie maand, een gezellige maand. Het begint bij Sinterklaas en we gaan nu in de Christ. Waarom ben je hier heen gaan? Er zit een bekende van u en die zei van kom even langs en dan ben je zo met de rest even. Hoe vind je het? Ja, wel aardig. Ja, wel gezellig. Dit is alles nog wat we hebben. Het zijn de laatste 3. Ja, het is gigantisch gegaan, dus ja, dit zijn echt de laatste. Is het dik oorzaak horen hier? Nou, het is afgelopen weekend echt gigantisch gegaan. Dus ja, we mogen niet klagen. 4500 bomen. Op ziek nou een kriesbeer? Ja, we zoeken nog een klein boompje voor in huis. Ja. Dan heeft er net zo'n volle keus meer. Nee, dat kwamen we ook tot ontdekking. We waren al even bij het Groenrijk en bij het Valeriusplein, bij de Gamma. Maar het is allemaal uitverkocht. Ja, met de LED. Ja, met de LED, ja.